De melding van Moezeskeer bleef binnenkomen bij het meldpunt van boerenorganisatie LTO. Het skeerbedrag werd nou roest op haast 20 miljoen euro bij zo'n 100 boerenbedrijven. Dat de losstelling van de actievierders zit er net in een keer op actiedag jood in het Abel Enstra stadion Aukom. Omstanders hebben juist een tiental doden redden uit een brand dodenhok bij de Rottevallen. De brand wie in een vrijstaande loods zonder rietwaai. Politie zeggen de vlammen en waarschuwende eigenaars. De brandwacht van Drachten kon net voorkomen dat het dodenhok volslaan uitbaande. De oorzaak van de brand is onbekend. De mosk is, liek als vliegenier, de meest telde vogelsoort in Friesland bij de nationale vogeltelling. De vogelsoort zit al een aantal jaren op nummer 1. In Friesland maakt het dan goed gaan, maar de mosk in de grote steden is duidelijk te zien dat deze vogelsoort dreig het. Joen en vannacht opklarings en lichte frost, zo'n 2 graden onder nul. Kans op glijdens en ik op mist. Morgen is het droeg, geregeld zinnen, tot 3 graden. De zuidwestenwind is zwak onmatig.